lekker de hartklep. En wat kun je dan doen? Niks. Ik ben te oud om te opereren. Er zijn veel te veel complicaties komen erbij. Dus ik laat me eigenlijk niet helpen. Dus daar ben je nou mooi klaar mee? Ja, daar heb ik al sinds mijn paard overleden is. Dus. Naderhand is mijn paard jong gestorven en naderhand kwamen alle kwaadjes naar binnen buiten. Sorry, wie is jong gestorven? Mijn man. Uw man? En ja, na 25 jaar zei ik, komen alle kwalen naar binnen buiten. Oh. Ik heb 25 jaar verzorgd. Dus. 25 jaar? Ja. Goh, dan moet je toch wel heel veel van iemand houden? Heel veel, ja. En dat was Jan? Dat was Jan, ja. En Jan Jacobs, en ja. wat was Jan voor een man? Een hele zachte, krachtige man. Ja, heel zacht van karakter. Dat moet ik echt zeggen, een lieve jongen. Ja, veel te jong heen gegaan. Ik was 48 toen ik hem afgaf, dus. Is geen leeftijd. Hij was pas 48? Ja, hij was jong, ja, want ik was bij een hele jonge man getrouwd ook. De tweede man is ook heel jong. Maar dan... Die is 41, dus. Die is 41? Ja, de tweede man is ook 41 geworden. Oké. Dus u hebt dat... 2 mannen heeft u al af moeten geven? Ja, ja, Patrick is er nou dan, hè. Dat is mijn tweede man. Mijn eerste man is overleden. Staat binnen. Maar er staat nog altijd Jan Jacobs. Ja, maar daar blijf ik. Daar kan ik geen afscheid van nemen. Nee? Van die naam, nee. Dat doet mij zo pijn als dat van de muur af moet. Ja, dan laat ik gewoon zitten. Vindt mijn paard, of tweede paard, vindt dat goed. Oh. En daar heb ik overleg mee gehad. Hij zei, dat is geen probleem, meisje. Je zit, je er gelukkig mee bent. Nou, dan houdt hij ook veel van u. Ja, ook daar weer. Als hij u dat gunt. Ja, ja, zeker. Hey, en ik vond het zo mooi wat u net zei. U zei over Jan, zacht en krachtig. Ja. Terwijl je normaal gesproken zou zeggen, zacht is niet per se krachtig. Maar Nee. in welk opzicht was hij krachtig? Ja, hij was heel erg ziek, maar hij heeft heel hard gevochten, heel hard. Ja, tot de dag dat hij hier 's morgens stierf in de slaapkamer. En daar was u bij? Hij lag in mijn arm toen hij doodging dus. Maar ja, ik heb een ontslag had ik zelf ingediend, want ik ben verpleegkundige geweest, jaren. En toen heb ik mijn baan opgezegd voor mijn man te verzorgen thuis. En ja, tot de laatste dag heb ik hem ook verpleegd hier in huis. Dus. Hoe lang heeft u dat nog gedaan nadat u uw baan had opgegeven? Nadat ik ben bijna 4 jaar. 24 uur per dag, 7 dagen in de week. Dat moeten financieel ook geen makkelijke tijden zijn geweest. Nee, ja, het is heel moeilijk geweest, maar ik heb het wel bereikt wat ik wou bereiken. Ook een mooi waardig afscheid genomen, want ik was gek van adelaars. Ik heb ook hier in de kerk heb ik toen een mis laten doen met levende adelaars. Kiestaatje van adelaars. De urne staat binnen, ook met de adelaar, want die was helemaal gek van adelaars. Ja, waar kwam die liefde voor adelaars vandaan? Ja, omdat je gek was van de vogels, van de natuur en van dolfijnen was je gek. Maar de adelaars was zijn wens. Ik zei, dat komt allemaal voor elkaar, jongen. Als ik iets regel, dan regel ik het goed voor u. Dus dat heb ik ook gedaan. En deze tweede man waar ik nou mee getrouwd ben, ja, die houdt van de oorlog. Tweede Wereldoorlog. Ja, ik had het nog niet gevraagd, want ik vroeg me af van wanneer zullen we daarbij uitkomen, maar dat... Ja, u nou de laatste dienst, dus... Hey, en wat is het verhaal van die... dat is de propeller van het vliegtuig. Eentje. En die hebben ze gevonden samen met zijn kameraad met zijn metaaldetector. Die kan heel veel op oorlogsgebied zoeken. En dan vinden ze wel soldaten of ze hebben wel zoiets bommen die afgaan nog. Ze vinden van alles, de gekste dingen. Maar bommen die nog niet zijn afgegaan, dan schakelen ze wel even de EOD in? Ja, schakelen ze wel in en blijven ze wachten tot je er is. En dan mogen ze zelf mogen ze het ook laten ontploffen ooit, maar meestal doe ik het EOD. En ja, dan komen ze wel met andere materiaal naar huis, net met dit of iets anders. Patrick heet hij, hè? Patrick, ja. Maar heeft Patrick dan nog kunnen achterhalen waar... Dan moet je aan Patrick vragen, want Okay. ik weet het eigenlijk, want ze gaan meestal zaterdags gaan ze de bossen in. Als ze vrij zijn, dan gaan ze de bossen in, nemen ze de pukkel mee en dan ben ik ze dagen kwijt. Serieus? Ja, en dan laat ik me mooi gaan. Ik zeg, je gaat mijn jongen, geniet van het leven.
En dat vind je zo geweldig. En daar hadden ze dan gevonden, hadden ze toestemming gekregen, mochten ze mee in huis nemen. Toen hebben ze hier met 2 in de grond gezet, verankerd. Allemaal is je in de grond verankerd met zinkenkisten. Ja. Want, Die wil je niet kwijtraken. Ik vind het zonde dat ze weghalen. Want een jaar geleden hadden ze hier toen allemaal tuinbeelden uit de tuin weggehaald. En dat vond ik zo lullig en toen belde ik de politie en die deden niks. Die komen daar niet meer voor? Nee, die komen niet meer weg. Hij zei, weet je wat je moet doen mevrouw? Zit je allemaal gaten in de grond maken, beton starten dan de beelden erin. Ze voelde mij goed. Ik zei, het is wel een huurhuis meneer. Ja. Ik zei, dat kan ik niet doen. Ik zei, als er bij mij iets gebeurt en Patrick zou naar de andere woning moeten in de toekomst. Ik zei, dat wil ik niet hebben. De andere mensen hebben kosten opgezadeld, zit erbij. Hè? Ik zei, dat krijg ik niet op mijn hart. Dus zodoende. Hey, en hoe hebt u Jan leren kennen? Jan heb ik leren kennen als patiënt in het ziekenhuis. Want Jan Jacobs klinkt als iemand die hier uit de buurt kwam. Ja, en die is hier geboren en getogen, want wij hebben eerst altijd in Antwerpen gewoond. Maar omdat hij zo ziek werd, wou hij bij alle geweld wou hij terug naar Limburg. En toen zegt hij, schat, zit, ik heb nog één wens. Zou ik terug kunnen naar Tilburg? Zei, want als ik dood ga, ga ik Tilburg dood, zei hij. Of in Limburg dood, zei ja, is goed. Dat was de 10e keer dat ik ging verhuizen met hem. Ik zei, maar dat is ook wel de laatste keer, jongen, want ik kan het niet meer opbrengen. En toen zijn we verhuisd en we woonden hier net en het ging steeds bergafwaarts, steeds erger. En toen ben ik alles bij elkaar 152 keer uitgerukt met de ambulance naar Venlo op en hier. Ziekenhuis in, ziekenhuis uit, ziekenhuis in, ziekenhuis uit. Ja, wat u zei, hè? Een week in het ziekenhuis en dan een paar weken thuis. Ja, en dan weer terug. En toen op een gegeven moment was het zover dat ze niks meer konden doen voor hem, want hij was helemaal leeg geëten door een vleesetende bacteriën. Alle organen waren aangetast, het was allemaal weg. En toen zei ze tegen mij, we brengen hem naar Roermond, het is zijn laatste levensweg. Ik zeg, ik dacht het niet, die jongen die komt naar huis. Ja, dat gaat zo met die. En ik zei, dat moet je eens opletten. Ik zeg, ik heb jaren verpleegkundige geweest. Ik zeg, ik weet wat ik kan doen en wat ik moet doen. Nou, toen heb ik hier alles ingericht, een medisch gebied voor hem, alles wat ik nodig had. Toen heb ik hem hier verpleegd. En van hieruit heb ik hem weggebracht. En dat was ook zijn wens. Ik zeg, die wens gaat in vervulling, dan gaan ze op de kop staan bij het ziekenhuis. Kwam hij uit Grubbevoort zo? Ja, hij kwam hier persoonlijk vandaan. Als je geboren en getogen. Op de berg. En, op de berg. Ja. En was hij tot het laatste moment dat hij overleed, was hij nog helder? Ja, hij was heel helder. Want hij maakte nog grapjes en iedere keer als er een feestje was, dan trok ik hem bij het feestje, betrok hem maar bij. Oh, dan ging hij nog wel mee? Ja, nee, hier thuis, want wij hebben achter het huis hebben wij een bankje de bar gemaakt. Want Patrick, die jongen, wij gaan uit op vakantie omdat ik hondjes heb. En een papegaai. En ik zeg, ik ben niet van vakanties. En toen zit je, waar we doen, schat, zit je gaat altijd graag gaat stille kroeg. Ik zeg, ja, dat heb ik altijd gezegd. Dat zou ik het liefste wel doen, zolang ik er nog ben. Dat hebben we ook gedaan. Dan hebben we achter een heel bar gebouwd. Alles erop en eraan. En dan geven we mooie feestjes. Nou, volgende week zaterdag wordt Patrick 41. En dan geven we een knalparty. Ik zeg, dat komt, jongen. Hebben Patrick en Jan elkaar gekend? Ja, dat waren 2 vrienden. Kijk. En Patrick kwam meestal logeren, eerst hier bij ons, van vrijdag tot zondags. En toen is Patrick een half jaar verdwenen eigenlijk. En toen zei Jan, Joke, kan je Patrick vinden? Ik zei, nou het lukt me niet, jongen, wat ik ook doe, ik kan hem niet meer opsporen. En 14 dagen nadat Jan eigenlijk gecremeerd was, staat Patrick hier op de stoep, net of zo bush. En toen zei Joke, vind je goed dat ik een kop koffie kom drinken? Ik zei, ja natuurlijk jongen, je bent toch altijd welkom geweest. Ja, zei maar ik hoor Jan niet meer. Ik zeg, ja, dat zal moeilijk zijn, want Jan is overleden. En toen begon hij te huilen. En toen zegt hij, ja, mijn vader is ook dood, mijn moeder is dood. Hij zegt, ik ben eigenlijk, zit je op zoek, dat iemand voor mij kan zorgen. Ik zeg, nou, ik heb ruimte genoeg. Ik zeg, ik zal het vragen bij de gemeente, woningbouw. Ik zeg, of je hier maar komen wonen. Nou, dus hier komen inwonen. En toen woonde hij iets 4 jaar hier bij mij. En toen was ik jarig. En we hadden een knalparty aardhuis. En toen kwam hij s'avonds naar mij en zei, Joke zit hier. Ik zei, ja, wat is jongen, heb jij kussens? Ik zeg, nou, ik op de bank voldoende of niet? Ja, als ik moet kussen hebben. Zei, heb je pijn van je billen op die bankkruk? Ze zei, nee, dat toch niet. Dus hij pakte de kussen. Hij gaat naar de blokhut. Hij gaat op zijn knieën zitten. Hij zei, Joke zit hier, ik wil je het huwelijk vragen. Ik zeg, pardon?
Ik zeg, dan ben ik toch niet afval. Ik zeg, daarom kreeg ik jou nooit van huis af. Ik zeg, wat vrijdagavond. Ik zei, je gaat toch lekker pilsje drinken? We dat niet doen, hè. Hij bleef altijd thuis. En hij zei, nee, ziet, want ik heb al heel lang nagedacht, ziet, hoe ik jou te huwelijk kon vragen, ziet hij, na zo'n lange tijd. Ik zeg, ik zou er maar eens heel goed over nadenken. Ik zeg, wat kan je moeder kennen zijn? Toen zegt hij, nou, dat vind ik niet. Ziet, mijn vader zei altijd, als je verliefd bent en je houdt van die persoon, zit je, leeftijd is geen oorzaak, zit je, om dat niet te doen. Nou, dus het jaar erop zijn we getrouwd. Wat een verhaal, Joke. Ja, en ze, ja, dolsgelukkig. Tot slot, Ja. ik ben wel benieuwd, in het kort, waar hij die tijd geweest is. Toen jij toen niemand hem kon vinden. Ja, dat weet ik ook niet. Ja, het was een vrijgezelle jongen. Dus, Heeft hij ook nooit verteld? Nee, Okay. heeft hij nooit verteld. Ik zeg, ja nou, ik zeg, we zijn nou 4 jaar, bijna 5 jaar getrouwd. Zeg, het gaat hartstikke goed, dolsgelukkig. Nou. Ook hij stemt ook in mee dat Jan met de urn in de woonkamer blijft staan. Want ik heb Jan boven staan op een plateautje, is daar meer kapelletje. En onder Jan heb ik 6 hondjes staan die allemaal gecremeerd zijn, chihuahuatjes. Want ik had 7 hondjes. Ik heb er nou nog 2. En dus ik zeg tegen Pet, ik wou weer heel graag een hond zijn. Nee, nou begin ik er niet meer aan, jongen. Ik ben op leeftijd. Ik zeg, als ik dadelijk bij ben ook alleen dat je gelukkig wil worden. Ja, dan gun ik het van harte.